40 volwassenen binnen starten met een inborgingscursus in Dokkum. Alle weken is er een speciaal beweegmoment inpland. Dat team FRL uit de gemeente Noord-Friesland en Dantemediel hem voor inzet. Buurtsportcoaches Riemer Hoekstra en zijn collega Bart Wielinga zorgen voor de begeleiding. Dus we proberen wel zo vol mogelijk verschillende, maar echt bestaande dingen onze mee te gaan. Dus nu ben we hier aan het bal. Nou, ze hebben bijvoorbeeld dat ze bal een hele leuke activiteit vinden. Dat zijn ze voort al de eerste keer. Dus daar hebben we gehoord jongens van, nou, dan gaan we als beginactiviteit gaan we ballen. En we proberen ze nou weken in, weken uit kennis te maken met bestaande, bekende sporten. Maar ja, ik wil ook een beetje meenemen in onze Friese cultuur. Dus het keertsen en het rijden en dergelijke zullen aan een keer centraal staan. En wat vind je van vandaag? Alles Nederland, leuk. Alles Nederland. Alles is leuk? Ja. Waarom? Die blijven hier. Ik spreek Nederlands een beetje, hè? Ja, alles goed. Vliene Ier is de leads uit Eindset met dit project. Maar vanwege grote succes wordt er nou extra uitpakt. Er is een soort belangstelling van cursisten die het haar met een soort willen inzetten. Ja, we weten natuurlijk ook wel dat sporten, dat maakt het niet gezonder, daar was fit van. Veel die lekkerder terug en ik denk dat het een heel mooi middel is om elkaar te ontmoeten. En elkaar in te komen, met elkaar in gesprek te gaan. Nou, en op die manier als onderdeel van de inburgeringscursus hun heel snel onderdeel maatje te laten van de Mingerscup. Dan veel pionnen omgegooid? Ja, die goed, ja. Die leuk, ja. En de bal, zijn die ook zwaar? Die beetje zwaar, ja. Die beetje zwaar, mijn handen nu pijn. Ja.